wel eens meekijken met wat hij ziet. Ik kijk nu nog een beetje vooruit. Dus nu zie je iedere keer als hij zo'n beetje stottert, dan neemt hij al een foto. Oh ja. Terug naar het kaartje gaat. En dan gaat hij even draaien. Dan zie je ook bij iedere foto-icoontje is een foto die hij gemaakt heeft. En aan het eind draait hij dan om.